Ik ben heel erg blij dat u die vraag stelt, want ik vertelde u wat ik vanochtend had gedaan en hoe ik daarna naar het archief ben gegaan. Maar daarna ben ik inderdaad doorgereisd naar het team wat zich hier bezighoudt met mensenhandel en mensensmokkel. Want ik sta hier vandaag namens de Nederlandse regering in het kader van de excuses rondom het slavernijverleden. Maar in het dagelijks leven ben ik staatssecretaris belast met een aantal onderwerpen. En 2 van die onderwerpen zijn mensenhandel en mensensmokkel. Dat is een belangrijke prioriteit voor mij. Vandaar dat ik ook vandaag gekeken heb wat daarop in Aruba al gebeurt. En hoe daar echt enorm goede stappen worden gezet om expertise over te brengen. Wat is mensenhandel, wat is mensensmokkel? Mensen daarop te trainen. Ook daarin gebeurt een hele hoop. Niet alleen richting de politie, maar ook richting de burgerlijke stand. Richting de kustwacht, richting ambtenaren. En ook om de expertise als het gaat om vervolging van mensen die zich schulden maken aan mensenhandel en mensensmokkel. Om ook die duidelijk te maken. En daarbij moeten we niet vergeten dat we ook aandacht moeten besteden aan de awareness onder het gewone publiek. Want heel veel mensen beseffen niet dat gevaar van mensenhandel. Wat wij soms zien als het zijn gewoon slechte arbeidsomstandigheden. De mensen kunnen toch weg. De mensen kunnen toch iets anders gaan doen. Het gaat hier over het uitbuiten van kwetsbare mensen die in een kwetsbare positie zitten en vaak geen kant op kunnen. Dus we moeten deze vormen van moderne slavernij niet vergelijkbaar met datgene wat we hier vandaag besproken hebben, maar nog steeds walgelijk en onacceptabel. Daar moeten we prioriteit aan geven. Zowel als individuele landen, maar ook in de samenwerking tussen de landen in het Koninkrijk.